Jammer genoeg is Navigation niet meer in het programma, dit wegens financiële redenen hoofdzakelijk. Dus een tweede jaar zonder Navigation konden we niet zomaar laten voorbijgaan natuurlijk. Vorig jaar hebben we ons uit de nood geholpen met een concept uit het buitenland. Maar ik ben bijzonder trots om te kunnen zeggen dat we dit jaar Antwerpse ondernemers hebben gevonden die ook instaan voor het Slotfestival trouwens. En dan kijk ik naar Dimitri en naar Anne, die de moed hebben gevonden om het risico te nemen om een groot nieuw spektakel-evenement op te zetten. En dan spreek ik over The Wave en Gorgeous. Dus we hebben eigenlijk gekozen om een volledig nieuw evenement te organiseren op een volledig nieuwe locatie, maar ook met een volledig nieuwe invulling. Het enige eigenlijk wat te vergelijken is met het vorige evenement, het vorige main evenement, is dat er DJ's staan te draaien. Maar we hebben gekozen voor een iets industriële look, invulling. En we hebben wel, één opzet was wel heel belangrijk voor ons, dat we een hele internationale line-up hadden. En dat is ons wel gelukt, denk ik. Wat mogen we echt verwachten? Kun je al een tipje van de sluier oprichten? Ja, absoluut. Om te beginnen, het terrein waar het op zal gebeuren is aan het oud douanegebouw in Antwerpen. Dat is op het eilandje. Dat is eigenlijk op wandelafstand van het Mas en van Terrazza bijvoorbeeld, bij de mensen van de Red Star. Alles loopt mooi over. De Pink Fair begint op zaterdagmiddag. Dan kunnen ze doorlopen naar Terrazza en dan kunnen ze perfect op de Wave terechtkomen. Wij starten om 4 uur. We hebben een paar plaatselijke DJ's uit Antwerpen, onder andere Steven en Mark van der Oks gecontacteerd om het feest op gang te trekken. En dan gaan we over naar Sharon O'Love. Dat is een number one DJ van Londen, die ook op Hustleball draait en de Black Party. Allee, echt heel bekend in de gay scene in de UK. We sluiten af met André Stan. Dat is een vaste waarde op La Demaze in Antwerpen. Zelf van Hongarije afkomstig. Een top DJ heeft ook op de wagen van Antwerp Pride en Woga gedraaid in Brussel. Op de Brussels Pride. En hij gaat eigenlijk de link zijn naar de night party dan, want ja, s'avonds of s'nachts tenminste hebben we de allereerste Gorgeous die wordt georganiseerd. Ook een nieuw concept in Antwerpen en dat gaan we dan ook vieren als Antwerp Pride main event eigenlijk. Wave stopt om 11 uur, Gorgeous begint daarna om 11 uur, wat mogen we daar verwachten? Wel, ook een beetje eenzelfde lijn, een klein beetje alternatiever. Wat ik ook zeker moet vermelden is dat op zaterdagavond om 9:30 op Wave Shakira staat. Dat is een drag queen uit New York die live zingt. Ze doet opera, ze kan 5 verschillende octaven aan. Ze heeft meegedaan aan America's Got Talent, heeft er heel hoog gescoord. En ze brengt haar beste vriendin mee, de Sherry Vine. Ook, ik denk top 5 wat drag queens in New York betreft. Is heel bekend door haar filmpjes op YouTube. Ze maakt heel veel parodieën van Katy Perry en Lady Gaga, die hebben echt 100.000 hits op YouTube. Dus echt een heel bekende madame in de States. En die hebben we geboekt voor op Gorgeous. Dus het is eigenlijk een liaison. Dus ja, we hebben er ook voor gekozen, ook heel belangrijk, om de prijzen heel, heel laag te houden. Want je kunt voor de twee evenementen kun je er naartoe voor slechts €20 eigenlijk. Dus je kunt de dag zelf een combi-ticket kopen aan de deur en dan kan je voor €20 van 4 uur 's middags tot 6 uur 's morgens non-stop feesten eigenlijk.